Een werkgroep die strijdt voor het iepenhouden van het Paradieske samelt haar voor het gemeentehuis in Dokkum. Het zwembad had eens meer bezoekers in vergelijking met de kosten, staat in een recent rapport. Mijn spandoek, mijn duidelijke tekst, jouwt de groep aan wat de boodschap is in een peteer met de wethouder. Er is een onderzoek geweest en uit dat onderzoek er is een rapport naar voren gekomen. En dat onderzoek, dat rapport, dat willen we graag met de wethouder, althans in het vervolg, bespreken. De werkgroep wordt stiepen door verschillende dwarsbelangen om kolom hinnen. En had nou een plan betocht om het needlijende zwembad Takkermeer toch iepen te houden. Wij zeiden in de beurt van, wij willen graag een nieuwe stichting. Het zwembad moet weer van de gemeenschap worden. Het zwembad is net een commerciële product wat je de markt begooit. Terwijl dan de burgers net meer zwemmen kunnen omdat je zoveel verdienen willen. En wij zeiden in de beurt van, het moet toegankelijk worden voor iedereen. Van jong tot oud. En dat betekent de haalbare tarieven. En samenwerken met de gemeenschap zelf. De mensen moeten zelf ook wat voor doen als men dus waarde vindt in het zwembad. Het zwembad is volle duurder dan de omliggende zwembaden. En de openingstijden ben ik heel oors. En daar staat al je betellen personeel. Dus, en die oude zwembaden worden rund op vrijwilligers. Dus daar kun je nooit zien op. De rol van de vrijwilligers zal zeker heel belangrijk zijn. Ja. En mijn maat over mij beroepskrachten, zeg maar betaalde krachten, daar werd het mat. En vrijwilligers, daar werd het kind. We hopen dat eruit komt dat ze zien hoe we het zwembad openhouden kunnen. En hoe die weer beter op de kaart komt. Dat alle mensen toch weer in het Paradieske komen om te zwemmen en te recreëren. Het wie een positief peteer, zal het wethouder Skoorstra naar Oor en Witte. Maar is Friesland werkt het nog een vaststel uit hoe de toekomst van het Paradieske. De ideeën van de werkgroep en dwarsbelangen worden daarin meenaam. Op 4 november zal de gemeente hier dan te zet hoe de toekomst van het zwembad.